erop zo. En dan onder. Hallo lieve kijkers, welkom wederom op mijn kanaal veganlounge.nl. Nou, vandaag heb ik besloten face-to-face te gaan. Vond ik leuk, had ik zin in vandaag. Nou, ik ga meteen met de deur in huis vallen, want ik ga jullie namelijk laten zien hoe zelf op een veilige en natuurlijke manier je tanden te witten. Nou, het is namelijk zo dat ik super veel van koffie hou. Ik drink veel koffie. 2 à 3 kopjes per dag. Nou, het groene thee vind ik ook super lekker. Nou, en ik vind bijvoorbeeld kersen super lekker. Ik vind bramen super lekker. Blauwe bessen vind ik super lekker. Maar die geven ook kleur af. Dus dat zijn allemaal kleuren die dan, ja, als je dat te lang doet, je tanden op een gegeven moment gaan verkleuren. Dat is super zonde. En ook voor rokers. Ik rook zelf niet, maar voor rokers is het gewoon lastig. Hè, als je tanden gelig worden of bruinig worden, etc. Nou, er is een manier, een populaire manier om je tanden te witten, te bleken. Nou, een van de ingrediënten is waterstofperoxide, 3%. Deze heb ik van de Kruidvat, maar je kunt het ook bij de Ethos verkrijgen. Je kan het bij Trekpleister verkrijgen. Alle drogisterijen, apotheken. Je kunt online bestellen. Hè. Stel dat je heel veel met waterstofperoxide werkt. Je hebt mensen die bijvoorbeeld schimmel op de teennagels behandelen, of voor zachtere voeten, voetbaden, of wonden schoonmaken, of fruit schoonmaken wordt ook met waterstofperoxide gedaan, etc. Maar je kunt met waterstofperoxide dus ook je gebit witten, bleken. Dus dat is goed om te weten. En het tweede ingrediënt is baking soda. Nou, heel veel mensen kennen baking soda. Met baking soda kan je echt super veel doen. Nou, ik heb hier ook al een video van gemaakt voor het verwijderen van tandplak, het voorkomen van tandsteen. En je kunt er ook koekjes of cake of pannenkoekjes of broodjes mee laten rijzen, zeg maar. Dat is een hele super manier om dat te doen. Maar het is, mensen drinken dat ook, hè. Mensen drinken dat ook, want er zit zuurstof in. Dat is super goed voor het lichaam. En het is goed voor de pH, hè, voor de pH in het lichaam. Baking soda gebruik ik soms ook als wasmiddel, samen met azijn. Dat is ook super goed voor de kleding. En het maakt het ook super zacht, hè. Het maakt de kleding super zacht. Baking soda is ook goed voor bijvoorbeeld als deodorant te gebruiken. Goed voor peeling, hè? Dat je lekker even over je gezicht heen even peelen. Om het vuil van de poriën eruit, zeg maar, te krijgen, etc. Dus baking soda, heel veel toepassingsmogelijkheden. En één daarvan is het bleken van je tanden. Nou, het derde ingrediënt is gember. Oh, wacht, ik moet voor de kat even de deur open doen. Ik moet even eten. Nou, hier ben ik weer. Nou, nogmaals, gember. Niet gedacht, hè? Ik ook niet. Maar wat blijkt dus dat gember ook je tanden kan witten. En heel ontstekingremmend. Heel goed tegen ontstekingen in het tandvlees, hè? Het voorkomt ook ontstekingen in het tandvlees. En, of op het tandvlees. En het maakt ook je tanden witter. Door het dus te mengen met baking soda en waterstofperoxide. Nou, gember heeft ook een lange lijst van toepassingsmogelijkheden. Het is goed tegen misselijkheid, duizeligheid. Goed voor de ondersteuning van de spijsvertering. Goed tegen koorts, griep, hoesten. Tegen overtollige buikvet of overtollige vet in het algemeen op het lichaam. Gember is super goed daartegen. Goed, je hebt 1 eetlepel baking soda nodig. Je hebt 1 eetlepel waterstofperoxide nodig. En je hebt 1 theelepeltje gember nodig. Gemberpoeder, sorry.
Nou, ik heb hier zelf al een pasta gemaakt. Dat is even opgedroogd. En ik heb ermee mijn tanden behandeld. Het is namelijk zo, als je de pasta gemaakt hebt, kun je of met je vinger of met tandenborstel zo erop. Je pakt even een stukje. En dan ga je voorzichtig, heel voorzichtig, op je tanden voor met de tandenborstel. Je hoeft niet echt zo hard te poetsen. Je moet echt, zeg maar, lichtjes op de tanden. En ook hieronder, zeg maar, dus je hele gebit. Achter het gebit, hierachter, gewoon lekker insmeren. En ja, je smeert eigenlijk je tanden in eigenlijk. Dat is wat je doet, zodat de ingrediënten hun werk kunnen doen door je tanden, zeg maar, witter te krijgen. Nou, dit doe je dan 2 keer per week. Nou, dan laat je 2 minuten zitten, niet langer, gewoon 2 minuten laat je het zitten. En als je zoiets hebt van, het is pittig of het prikt een beetje, want het prikt ook een klein beetje door de waterstofperoxide. En het is een beetje pittig door de gember, dus dat kan. Ja, de ene is er meer gevoeliger voor dan de ander. Nou, dus dan ga je dus met de tandenborstel zo voorzichtig zo erop zo. En dan onder. Hierachter. Onder. Helemaal hierachter bij de kiezen. Probeer ook een klein beetje op de tandvlees te doen, hè? Want zoals ik zei, het is supergoed ja, tegen ontsteking van het tandvlees, zeg maar. En ook om het te voorkomen. Nou, en dat herhaal je dan 2 keer per week. Naast het feit dat je gewoon 2 à 3 keer per dag je tanden poetst. Flost, ook super belangrijk. Het is namelijk zo dat sommige tandpasta's, die bevatten dus ook waterstofperoxide. Om je tanden dus witter te krijgen. Prima! Nou, vind je deze video leuk en informatief? Geef het een duimpje omhoog. Deel deze video met jouw vrienden, familie, kennissen, collega's, wie dan ook. Deel deze video. En ben je nog geen abonnee op mijn fantastische kanaal veganlounge.nl? Klik hieronder op het rode knopje. Klik daarnaast op het belletje, want zodra ik weer een fantastische video voor jou heb, dan krijg jij uiteraard een notificatie. En dan wens ik je een fantastische mooie dag en tot de volgende video. Dag!